Roberto Piazza en de mannen van het Nederlands volleybalteam vechten voor hun laatste kans op het OKT in Berlijn. Want in de eerste wedstrijd van het OKT op maandag gaat het mis voor Oranje en is Servië veel te sterk. Oranje gaat in de beginfase van de eerste set tegen Bulgarije gelijk op tot 7-7. Daarna is het Bulgarije dat wat aanzet. Waarna Nederland de Bulgaren met een aantal topspelers in de gelederen een grote, hoge ploeg moet laten gaan. Eerste set wordt dan 25 tegen 19. In de tweede set pakt Bulgarije direct weer de voorsprong en loopt de ploeg van de Italiaanse bondscoach Silvano Prandi weer uit. Nederland is eigenlijk geen schim van zichzelf. Het is veel te ongevaarlijk. Kijk maar eens hier wat er dan gebeurt. Twee spelers waarbij Ter Horst ook zegt, wat doe je nou, dronkers? Maar uiteindelijk gaat het punt wel naar Nederland. Op deze manier via Abdelaziz en dan de blokkering. Het zijn van die kleine hoogtepuntjes in een wedstrijd waarin Nederland eigenlijk steeds weet dat het staat te spelen tegen een tegenstander die veel te goed is. Ook hier weer op setpoint. In de tweede set de bal dan naar buiten. Nog een keer terug. En via spelverdeler Seganov gaat hij dan naar de buitenkant. En Sokolov raakt bijna alles goed wat hij goed moet raken voor Bulgarije. En dus zijn de druiven voor Oranje zuur. Derde set. Nederland weet dat het nog maar een paar kansen heeft. Maar die zijn er nu niet meer. Want op matchpoint gaat deze bal uit. 25 tegen 15. Oranje is uitgeschakeld op het OKT en gaat niet naar de Olympische Spelen. Follow live topsport. Ga naar Ziggo Sport op kanaal 14. Gratis voor Ziggo klanten.